Trompet voor olifant. Krokodil was een muzikant. Hij speelde viool en oefende iedere dag tot 's avonds laat. Het was zijn lust en zijn leven. Maar voor buurman Olifant was dat geen pretje. Telkens weer hoorde hij hetzelfde wijsje. Nog eens en nog eens, tot hij er gek van werd. Op een dag hield hij niet langer uit. Hij ging naar Krokodil om zich te beklagen. Het spijt me zeer, maar ik ben een kunstenaar en zonder muziek kan ik niet leven. Teleurgesteld ging Olifant weer naar huis. Dag in dag uit bleef Krokodil op zijn viool krassen. Olifant kon niet meer lezen en niet meer slapen. Hij werd met de dag ongelukkiger. Ten einde raad ging hij naar de dokter. Die schreef hem rust voor en een vies drankje. Was ik ook maar een kunstenaar, dacht Olifant, dan zou ik gelukkig zijn. Maar misschien ben ik wel een kunstenaar. Opgewonden kocht hij in de stad een prachtige koperen trompet. Daar had hij als kind al van gedroomd. Diezelfde avond nog begon hij te oefenen. Tjonge jonge, wat klonk dat mooi? Olifant speelde en speelde en wist van geen ophouden meer. Wat schrok Krokodil van dat afschuwelijke getrompetter van zijn buurman. Wat krijgen we nou? Is Olifant gek geworden? En onmiddellijk stapte hij naar zijn buurman. Wil je wel eens ophouden met die herrie? Zo kan ik niet oefenen. Lieve vriend, zei Olifant rustig. Het spijt me, maar ik ben ook een kunstenaar. Zonder trompet zou ik ongelukkig zijn. Arme krokodil. Muziek maken kon hij niet meer. Olifants trompet klonk zo luid dat hij zijn eigen viool niet meer kon horen. Maar Olifant voelde zich geweldig. Hij liet zijn haar groeien, droeg felgekleurde overhemden en was helemaal gelukkig met zijn instrument. Krokodil bedacht van alles om het lawaai van Olifant te overstemmen. Maar Olifant blies gewoon nog wat harder op zijn trompet. Op een dag pakte Krokodil zijn boormachine en viel met hels lawaai de muur aan. Van schrik sloeg Olifant achterover. Nu ging Krokodil toch te ver. Snel pakte Olifant zijn hamer en sloeg zo hard hij maar kon tegen de muur. En nog eens. En nog eens. Met donderend geraas stort de muur in elkaar. Daar stonden de beide kunstenaars oog in oog. Totaal verbluft. Ja, zo had ik het niet bedoeld, stamelde Olifant. Mag ik je een kopje thee aanbieden? Graag. Waarom spelen we niet eens samen? Vroeg Olifant. Dat is een goed idee, zei Krokodil enthousiast. Meteen haalde hij zijn viool onder het puin vandaan. En toen begonnen die twee samen te spelen. 1, 2, 3, 4. Precies in de maat. Urenlang. Dagenlang. En het klonk alles maar beter. 'S Samen werden ze beroemd over de hele wereld. En als vrienden leefden ze nog lang en gelukkig. De muur hebben ze nooit meer opgebouwd. Die hadden ze niet meer nodig.